Hallo, welkom bij Prestige Marketing. Ik ben Stefanie. Als virtuele promotor stel ik u ons bedrijf voor. Prestige Marketing gaat op zoek naar innovatieve promotietechnieken om uw cliënten optimaal te informeren tegen een zo laag mogelijke kostprijs. Prestige Marketing is geboren om te innoveren. Verander samen met Prestige Marketing het gezicht van visuele weergave. Positioneer uw cliënt op een moderne, transparante en communicatieve manier. Daarom nam Prestige Marketing mij in dienst. Ik werk namelijk 7 dagen op 7, steeds met dezelfde concentratie. Ik ben nooit moe of ziek en ik kom nooit te laat. Vakantie heb ik niet nodig. Bovendien hoef je me geen loon te betalen. Uw boodschap wordt steeds met kracht verteld. Ik zeg altijd alles wat nodig is, woord voor woord, zoveel als nodig. Ik kan ook meer dan alleen maar vertellen. Met de hulp van virtuele en 3D-effecten toon ik u onze producten, grafieken, afbeeldingen enzovoort. Ik ben multi-inzetbaar. Denk maar aan een presentatie of een uiteenzetting bij uw product in een van uw verkooppunten. In een adviesruimte voor veel gestelde vragen, in hotels en seminariës om uw gasten te verwelkomen, festivals, in shoppingcentra, beurzen, met als doel uw bedrijf, product en projecten te presenteren aan uw cliënt of toekomstige cliënt. Duidelijk, transparant, origineel en creatief. Mijn boodschap is 9 keer meer zichtbaar dan andere promotietechnieken. Bij een onderzoek van het Europese Media Instituut is bewezen dat een virtuele raadgever zoals ikzelf 98% meer kans heeft om de aandacht te trekken van klanten en potentiële klanten. Kortom, met Prestige Marketing heeft u alles wat u nodig heeft om uw boodschap tot leven te brengen. Verander uw vitrine in een levende etalage. Spring uit de grijze massa. Verbeter uw promotie zodoende meer aandacht te krijgen. Mij in dienst om u hierin te helpen. U wenst mij in uw auto? Dat is mogelijk. Wij bieden u ingenieuze oplossingen om u te helpen groeien. Contacteer Prestige Marketing om uw 360 graden marketingcampagne te vervolledigen. Wij maken samen met u de reclame van de toekomst.